Op 10 en 12 boven het tronk ritmemiddag. Ik geloof dat ze in de verkeerde mannen zien. De meeste in Zuid-Spanje geld. Prachtig mooi waar, heel groot publiek, maar wat minder deelnemers. Hoe komt dat? Vergelijken met de afgelopen jaren hebben we minder deelnemers. Heeft denk ik alles te maken met enorm veel evenementen in de maand juni. En met name op 22 juni. Ja, het laat ook zien dat Noordoost-Friesland een regio is waar veel te beleven is. Hoeveel deelnemende teams binderen dit hier? We hebben dit jaar 10 deelnemende teams uit zowel Friesland als Groningen. Nou, sorry, die drakenboten, dat zijn een hele bijzondere en hele speciale boot. Had je die als commissie Invari? Normaal gesproken dan huren we die boten vanuit een organisatie vanuit Apeldoorn. En dit jaar regelt een organisatie uit Alkmaar het. Ik zag heel veel je startlijn. Nee, dat zijn de blokjes hier, maar die ben je aan de andere kant. En dan dat stuurman een beetje op lijn zitten. Dan zie je ook waar het hun pedal zit. Dat ze met de boot op hetzelfde punt staan en dan roep ik dat ze starten kunnen. Oké, in positie! Are you ready? Attention! Go! Wat is dat dan voor apparaatje dat jou in de hand had? Als ik hier op de start druk, als ik go zeg, dan start de tijd en dan op de computer bij de finishlijn. Daar zit iemand die kan dan, zodra de boot door de finish komt, drukken zij de tijd in en dan hebben we de eindtijd. Ik zei ze niet, je bent niet in Nieuw-Zeeland, maar je praat wel Fries. Ja, ik ben nog altijd een Fries. Juster, wist jou nog net dat je dit was, Hoene? Nou, ik hield in de krant staan en toen juist de middag, toen belde ik met Jan. En hij zei van, nou ja, ik kan nog wel niet nodig om de boten te starten. Je hebt nogal jaren mee. Hoe lang al? Dit is de 6e keer dat we meedoen. Dus evenementen sommige keer hadden plak voor me, dit is de 6e keer. En je hebt echt al een keer gewonnen? Wij hebben de laatste 2 keer hebben we gewonnen. En een keer tweede geweest, een keer derde, dus wij kunnen aardig in de top mee. We staan er goed voor. Wij denken dat we de kwartfinales heel kennen en we hopen natuurlijk ook de finale. Je hebt al hartstikke baanrecord voor Brutsen. 1.06, dat is een snelle tier en die gaan we kijken te pakken. Dus we hopen, maar straks nog even niet een keer. We hopen dat we die nog verbeteren kunnen. Hoe vaak oefen je hem nou? We oefenen eigenlijk nooit. Het is 1 keer een dier en goede communicatie. Ik had de man even goed aansprutsen, alles even scherp stelt en dan geven we er gewoon voor. Ik ga even bij hem in de tent wezen. Je hebt iets te goed tussen getrokken. Goed eten naar de ring, dat is belangrijk. Wie werd close call, maar er zit een hele meter tussen. Dus we hadden winst. Voor de tweede keer? Voor de tweede keer op rij. Dat 3 maal scheepsrecht.